PvdA heeft bij mij zoveel vertrouwen verloren dat ik het verder van geloof met de PvdA en de linkse samenwerking. We hebben dat die zaak hier regelmatig besproken. Als je alle linkse partijtjes in Nederland bij elkaar optelt, dan heb je een heel aardig blok waar je een hoop mee zou kunnen doen. Maar ja, je weet, het is politiek van het kleine verschil. We allemaal een woordje doen, een boodschapje doen. Allemaal nog eens uitleggen dat ze hele brede, gigantische programma's hebben die ze nooit gaan realiseren. Nee, ik heb het op dit punt. Ik wil lokaal eventueel best nog eens op links stemmen. Maar ja, de vraag is natuurlijk al heel snel. Waar moet ik in godsnaam op stemmen in Nederland? Dat is een groot probleem geworden. Steeds groter. Heb ik mijn hele leven zo trouw gestemd. Ja, maakt de sociaaldemocratie er helemaal niks van. Bak daar niks van. Kan er nog boos over worden. Behalve een kabinet zegt, de helft van de problemen die we nu hebben, zijn door Rutte 2 veroorzaakt. Die hebben er het wel hele kabinet, hè. Dus ik bedoel, het kabinet heeft het wel uitgezeten. Dus het enige kabinet volgens mij van hem. Zeker, maar ze hebben er 5 jaar gezeten volgens mij. Ja. Terwijl dit kabinet zou sowieso kort hebben gezeten, omdat ze natuurlijk al een jaar hadden verpest met formeren. Ja. Maar je kunt ook denken van, nou weet je, hoe lang kun je boos blijven? Laat ik toch nog eens een keer de schouders eronder zetten bij PvdA GroenLinks. En schouders eronder. Klaver was toch ook lid geworden van de PvdA, om te onderstrepen van dat... Ja, in dat geval zou ik nu lid van GroenLinks moeten worden. Terwijl ik eerder zou overwegen om mijn lidmaatschap van de PvdA op te zeggen. Ja, dat is ook een soort lethargie dat je daar dan een beetje in blijft hangen. Je hebt toch ook wel van die abonnementen op tijdschriften die jij al helemaal niet meer leest. Of altijd digitaal leest. Maar dan krijg je ze nog wel in de bus. Maar stel dat ze nou, want ze moeten nu, het ligt nu voor of ze dus 1 lijst moeten vormen bij de verkiezingen. Hè? Daar kunnen de leden ja of nee op zeggen. Zou jij ja of nee zeggen? Je weet wat ik denk over linkse samenwerking. Wat mij betreft gaan alle linkse partijen samenwerken. Ja, oké, maar die vraag ligt hier niet voor. Hou op met zeuren over kleine verschillen. De vraag is nu deze 2. Vind je dat verstandig of zeg je nee, doe maar niet? Ja, zeker. Ik ben enorm. Ja, laat ze, mij betreft, fuseren ze zo innig dat er niets overblijft van hun oude identiteit. Daar geef ik geen cent voor. Hoe heet het? Klaver van een schat van een jongen, maar die heeft ooit 7 zetels gewonnen. En vervolgens die weggelopen uit de formatie. Op een punt wat tenslotte totaal niet toe deed. Wat was het ook alweer? Ja, dat ben ik vergeten. Ah. Vandaar dus dat het er totaal niet toe deed. Ja. Ja, Rutte vond dat toen niet leuk, dat weet ik wel nog. Dat die, want hij heeft het wel geprobeerd toen Rutte met de Klaver. En toen Klaver wilde niet. Ja, dus die heeft dus overvraagd. En ja, dan lig je eruit. Ja. En dan wijst het de volgende verkiezing is die de zetels ook weer kwijtgeraakt. Ja. Overigens zijn GroenLinks en PvdA zijn eigenlijk al samengangen van allemaal weer kleinere linkse groeperingen, toch? Ja, in de loop der tijden, ja. Ja. Oké, maar dus dat is dus het antwoord daarop is ja. En dat is de volgende vraag van wie moet dit nou gaan leiden? Stel dat Timmermans daar komt. Dat is toch wel iemand waarvan je denkt, die zie ik wel als premier. Als ik Timmermans was, dan zou ik het niet doen. Dan kan ik je zo maar vertellen. Maar hij heeft die vraag gekregen. Hij heeft niet nee gezegd. Terwijl hij ook had gezegd. Hij is nu bezig aan zijn tweede termijn in Brussel. Ik weet niet, mag je een derde termijn? Dat is me eigenlijk niet helemaal duidelijk. Waarschijnlijk is dat niet de bedoeling. Dus dan zou die vrij binnenkort klaar. Volgend jaar zijn die toch die verkiezingen. Ja, ik zei eerder juni, maar het is mei. Mei 2024 is het. Ja, dus dan zou die klaar zijn met zijn tweede termijn. Dus in die zin zou die het eventueel wel kunnen doen. Ja, daar worden dan gouden bergen van verwacht. Dat weet ik zo net niet. Het is wel iemand met bestuurlijke ervaring. Die dus ook in Europa... Enorm, ja. Spreekt heel goed Engels. Het moet verschrikkelijk zijn als je dus in Brussel er iets toe hebt gedaan. In een serieus iets, namelijk de Europese Unie. En je komt dan terug in die dorpspolitiek hier. Hè? Met die fijne opwinding over niks in Den Haag. En al die suffe talkshows. Jongen, het kan een zaligheid zijn dat je... Ja. Maar hij zal ook denken van ja, stel dat die termijn inderdaad 2 keer is, dan kan die niet nog een keer. Dus dan denk ik, nou ja, dan is het premierschap is iets wel interessant. Ja, op zijn leeftijd is niet geen bezwaar. Ik geloof die 62 is of zo. Ja. Maar niet wat begint. Maar zou je hem, ik denk dat veel Nederlanders hem wel zien in die rol als premier. Nou, je weet dat hij ooit als aantrekker bij de Europese verkiezingen gefunctioneerd heeft. Dus de vorige keer. En dat was nog wel een lollig tafereeltje natuurlijk, omdat Thierry Baudet en Wilders, Rutte dachten... Dat ze de poed gingen verdelen en dat ging niet door. Dat was nog wel amusant, ja. Ik heb geen idee.
Ik moet gewoon ophouden met dingen te voorspellen, want ik zit er altijd volledig naast. Ja, nee, maar het gaat ook niet om... Ik ga altijd uit van simpele, fatsoenlijke, rationele overwegingen. En laten we eerlijk zijn, simpele, fatsoenlijke en rationele overwegingen spelen in de wereld een hele beperkte rol. Ja. Maar het gaat niet zozeer om het voorspellen, het gaat er meer om wat je van de persoon Timmermans vindt en het vertrouwen dat je in hem hebt en zijn kwaliteit. Ik heb wel vertrouwen in hem. Het is al knap dat hij die groene agenda, zei het wel, zwaar beschadigd te doorheen heeft gekregen. Al moet dat nog uitonderhandeld worden met de individuele leden van de Unie. Dus ja, maar dat gaat stranden. Het is ook interessant, de volstrekte onwil op een dossier waarvan de zinnigheid zo evident is. Dat is toch vreemd, of niet? Kijk, ik maak me op zichzelf niet zulke zorgen over de natuur in Europa. Voor mij is er een eenvoudige reden dat Europa gewoon uitsterft. Kijk, zonder emigratie heeft Europa aan het eind van deze eeuw een kleine 100 miljoen minder inwoners. Dat heb je ervan als je tegen omvolking bent. Ja, sterker nog, dan lopen de wolven hier door de straat. Bij wijze van spreken. Ja, die wolf, ook zo'n typisch Nederlands issue. De wolf. Oh, wolf heeft een boer aangevallen, ja. Die ging die wolf met een hooivork te lijf, geloof ik. Al ben ik er, ja, het lijkt mij ook een beetje onzinnig om in een land als Nederland te verwachten dat we hier een omvangrijke wolvenpopulatie zouden moeten hebben. Lijkt me ook niet erg waarschijnlijk. Nee. In Duitsland kun je ze wel kwijt. Ja. Hè? Als je ooit een beetje door Duitsland hebt gereden, dan weet je daar eigenlijk wel ruimte voor de wolf. Ja. Stel voor, jij was Timmermans. En je zat met een groot dossier in Brussel. Je was de nummer 2 in allerlei opzichten in de Europese Commissie. Wat zou je dan terugkomen naar Nederland? Je weet niet wat er daar speelt. De Europese Unie heeft 450 miljoen inwoners. Is een grote speler op het wereldtoneel. En je gaat terug naar Nederland, wat niet veel meer is dan een stadsgewest. Nou, ik zou dat niet doen. Maar misschien heeft hij geldingsdrang, dat hij denkt, ik wil dat nog eens een keer bewijzen. Ja, of dat hij een beetje nou ja, wat je het bekende vissenprobleem. Hè? Wil je een grote vis in een kleine vijver zijn, of wil je een klein visje zijn in een hele grote vijver? Dat is de vraag. Jij ziet het niet gebeuren meteen. Nee, omdat ook als ik nou iets denk over de naaste toekomst en al die 2050 scenario's, daar speelt natuurlijk de EU toch een prominente rol in. En niet wat er wel of niet gebeurt in Nederland. Ja, ook in die zin is het natuurlijk interessanter om na te denken over de instabiliteit van de Franse politiek. En de problemen die ook in Duitsland spelen. Dat is uiteindelijk bepalend voor waar het heen gaat met Europa. Dus als ik Timmermans was, zou ik rustig daar blijven. Het is ook een heel mooi kantoor, dus ik weet het niet hoor. Maar vind je wel dat de PvdA en GroenLinks dat ze een nieuwe lijsttrekker nodig hebben? Ja, dat vind ik wel. Dus niet Artje Kuiken of Klaver? Nee, dat zijn hele sympathieke lui. Beide trouwens zijn dat heel sympathieke lui. Maar ik denk dat je... Klaver heeft natuurlijk zijn kans gehad. Klaver heeft een paar jaar geleden 7 zetels gewonnen. En vervolgens is hij uit het kabinetsberaad gestapt. Ja, en heeft de hele kwestie waarom hij eruit stapte nooit enige rol gespeeld. Dus dat is toch strategisch niet zo sterk geweest. En voor ons heeft hij al die zetels weer verloren. Ja. Maar Rutte die heeft er natuurlijk ook op gegokt dat er ook daar bij die partij niemand is die op kan staan en die partij dat kan trekken. Dat zou best kunnen, ja. Dan stel voor Brussel wel terug zou komen. Ja, dat zou verrassend zijn, want die heeft toen bij die euroverkiezingen de vorige keer... Heeft hij geweldig gescoord, weet je niet? Dat Rutte en Thierry hadden het allemaal al verdeeld onder elkaar. En, dat liep heel anders. Dat was wel vermakelijk. Er werd ook wel gezegd, het was de enige bekende op de lijst. Dus daarom hebben mensen op hem gestemd. Ja, dat ze die beelden hebben gezien dat hij in Polen werd uitgejouwd.